We hebben vandaag voor de collectievideo niet een horloge uit Zwitserland. Niet een horloge uit Duitsland, niet een horloge uit Frankrijk, niet een horloge uit Europa. Maar wel uit Noord-Korea. Dit is echt een heel vet ding. Het is grappig, ja, dit is echt heel... dit is gewoon lachen. Ja, dat... Wat hebben we hier voor ons? Nou, om eerst eens te beginnen, kijk, jij weet dat wel, ik ben niet van de extreme high-end shit, maar ik ben meer van de obscure shit. Ik hou gewoon van dingen waar niet veel over bekend is. En als je dan wat tegenkomt, dan begint er een soort interesse te ontstaan. En dan moet ik het ook hebben, weet je wel? Ja. Dus mijn favoriete horloge, de Pittsman 2, daar hebben we al een keer een video over gemaakt. Die komt uit Zuid-Korea. En toen dacht ik, nou, wat voor horloges hebben ze dan in het... tussen haakjes meest geïsoleerde land ter wereld. Ja. Weet je wel, hebben die dan ook een industrie gehad. Dus daar ga je dan naar op zoek. En zo kwam ik... en wat was daar het antwoord op? Ja, maar er is niet veel meer. Nee. Ja, er is niet veel meer. Dus ik kwam op internet het horlogemerk Moranbong tegen. En toen ben ik eens gaan zoeken van ja, wat is er nou voor historie over bekend en wat weten we daarvan? Nou, de Moranbong horlogefabriek in Noord-Korea is in de jaren 80 opgericht. En nou is het zo dat zij naar verluidt oude machines kochten van de Zwitsers om horloges mee te maken. En die hebben ze voor veel te veel geld gekocht. Ja. En daar zijn ze horloges mee gaan maken. En dat waren mechanische horloges. Ja. En tegenwoordig worden er dus nog steeds Moranbong horloges gemaakt. Oké. Maar weet niemand eigenlijk waar. Is daar niks meer over bekend? Je kan het niet opzoeken. Nou, ik heb echt... Jouw kennende heb je gezocht, toch? Ik heb heel veel gezocht. Ja. En ik heb weinig antwoorden gehad. Eigenlijk zeg maar, na elk antwoord wat ik kreeg, daar kwamen weer meer vragen vandaan. Ja. Nou, laten we eens naar dit exemplaar gaan. Ja. Wat ik net zei, de horloges die vroeger werden gemaakt, dat waren mechanische horloges. En op platformen zoals bijvoorbeeld AliExpress, daar kun je nog wel Moranbong horloges tegenkomen, maar dat zijn allemaal kwartsmodellen. Het schijnt... iets minder. Ja, precies. Maar alsnog had ik er best wel één willen hebben. Maar het schijnt dat die dan nog verkocht worden op het vliegveld van Pyongyang, de hoofdstad van Noord-Korea. Van die paar toeristen die daar komen, ze daar een horloge kopen, een Noord-Koreaans horloge kopen, kwartsmodellen. En ik had al maandenlang een alert op eBay aanstaan. En het was een koude vrijdagochtend. Ik stond op het punt om een vliegtuig in te stappen. En ik kreeg zo'n melding. Er is een nieuw resultaat verschenen, een nieuwe bewaarde zoekopdrachten. En ik keek. En daar stond hij. Ja. Maar het gekke, een moderne met een mechanisch uurwerk. Kijk. En die kende ik niet. Maar die kende ook niemand. Want ook niet op eBay, ook niet op Chrono, ook niet op alle sites. Nee, bijna niet. Dat is wel heel leuk. Dus ik heb die verkoper, heb ik gelijk een bericht gedaan van joh, kun je er me meer over vertellen? En hij had er meerdere in het bezit. En hij heeft zelf ook een artikel heeft hij erover geschreven, want hij heeft zelf ook onderzoek gedaan. En dat zal ik wel even delen in de beschrijving, dat is wel leuk. En een Duitse verkoper was dat. En dat artikel ben ik gaan lezen tijdens mijn vlucht. Nou, voordat de wielen aan de grond stonden, had ik natuurlijk al een keuze gemaakt. Die moest van mij worden. Dus na een paar dagen had ik het... Maar wat heb je ervoor betaald dan? Volgens mij veel te veel. Iets van €225. Oh ja? Ja, eigenlijk voor iets... Ja, boeien. Ja. Is toch mooi, man? Ja, daarom. Maar als je het zeg maar sec nou zou kijken, slaat het nergens op. Maar het is iets aparts. Ja, dus dat wil ik dan hebben. En toen ben ik zelf ook eens van wat meer onderzoek gaan doen. Wat is er nou eigenlijk over bekend? En waar worden ze dan tegenwoordig geproduceerd? Ja. Want daar schijnt niemand een antwoord op te hebben. Maar er zijn een paar theorieën die er in de rondte gaan. Eén daarvan, en mijn gevoel zegt dat het meest logische is. Dat is dat deze horloges geproduceerd worden in Dandong. En Dandong, dat is een stad in China op de grens met Noord-Korea. Zo op de grens dat er alleen een rivier tussen ligt. Ja, okay. In Dandong staan aan de kant van die verrekijkers, daar kun je dan Noord-Korea mee inkijken, weet je wel. En Dandong staat bekend om de horloge-industrie.
Kijk. Dus eigenlijk zou dat een hele logische keuze zijn. Dat ze daar geproduceerd worden Maar in hoe opdracht. worden ze dan, mogen ze dat gewoon invoeren? Is dat allemaal... Ja, kijk, heb je daar iets over gevonden? Nee, daar heb ik eigenlijk nog geen antwoord op. En dat is wel interessant. Daar ben ik nog wel mee bezig. Ja. Ik heb nog een paar lijntjes uitstaan met wat aanvraag naar informatie. Ook in de Chinese horloge-industrie. Dus ik ben benieuwd of we daar nog antwoord op gaan krijgen. Maar wat ik ook op internet kan vinden is dat de mensen zeggen, die denken dus dat Noord-Korea opdracht geeft van joh, maak er maar zoveel, die worden dan verscheept naar Noord-Korea. Ja. Dus ze worden niet in Noord-Korea gemaakt, ze worden waarschijnlijk in China gemaakt en dan naar Noord-Korea gebracht en daar verkocht. En dat verklaart, of tenminste zou verklaren, dat hier ook een Chinees uurwerk in zit. Wat ook nog wel leuk is om te vertellen over dat Chinese uurwerk, is dat het een Chinese Standard Movement is. En dat is een uurwerk wat eigenlijk al tientallen jaren bestaat in China. Er waren verschillende fabrikanten van uurwerken in China. En toen zei op een gegeven moment de overheid, dit moet stoppen, we maken er 1 en jullie moeten allemaal luisteren. Jullie gaan allemaal dezelfde maken. Bizar, hè? Dat is bizar, hè? Ja. En als je dan naar de binnenkant kijkt, dan staat er een 3-letterige code op. Ja. En dat vertelt in welke fabriek dat uurwerk gemaakt is. Ja. Dus ik geloof dat... heb je hem open gehad? Nee, ik heb wel foto's gezien. Oh, oké. Dus die zullen we even in beeld tonen. En deze is geloof ik gemaakt in Shanghai. Jasper, vertel even over wat staat hier. Is het letterlijk, wat staat hier? Want hier hebben ze mooi de vertaling gemaakt. Ja, laten we op de wijzerplaat beginnen. Hier zie je gewoon in ons alfabet Moranbong staan en daarboven staat dat in Hangul, in het Koreaanse alfabet. Ja. Alleen op de achterkant, dat is wel grappig, daar heb je hier... Als je heel goed kijkt, heb je hier weer in Hangul, dan staat daar Pyongyang, de hoofdstad van Noord-Korea. En daarachter staat Joseon. En Joseon, dat staat voor de Joseon-dynastie, die ergens van de jaren 1300 tot en met eind jaren 1800, geloof ik, in Korea heerste. Ja. Nog ver voor de Japanse bezetting en ver voor de Koreaanse oorlog, dus nog voor Noord en Zuid. En ja, ik vind wel... interessant waarom ze dat dan graveren in de achterkant. Ja. Waarom dat er dan op staat. Dus daar heb ik ook nog niet helemaal een antwoord op. Maar dat zijn dus wel vragen die nog overblijven. Wat ik nog wel bijzonder vond, is dat tijdens dat ik bezig was met onderzoek naar dit horloge, kwam ik een artikel tegen van een Noord-Koreaanse balling die het land ontvlucht is. En een artikel schreef over het tekort aan producten in Noord-Korea. En die zegt, er is geen tekort aan rijst, er is geen tekort aan olie, maar op dat moment van schrijven, ik heb zo even niet meer voor de geest wanneer hij het geschreven heeft, maar in Noord-Korea was er een tekort aan horloges. Oh shit. En dan denk je, hoe kun je nou een tekort hebben aan horloges? Ja. Want voor ons is een horloge een luxe product. Ja, wij hebben geen horloge nodig. Nee. Maar de tv staat daar soms 2 uur per dag aan, want voor de rest is er geen stroom. Als je zeg maar buiten de grote stad woont. Veel hebben niet een mobiele telefoon, dus ze hebben een horloge nodig voor de basisbehoeften, om de tijd te kunnen waarnemen. Ja, bizar. Ja, dus dat is wel een hele andere wereld. Echt een hele andere wereld. Ja. Ik heb nog wel een vraag, die heb ik speciaal bewaard voor vandaag. Ja, serieus. Okay. Ga je nu op zoek naar nog meer? Ja. Ja? Ja, de alert staat nog niet uit. Ik ben nog op zoek naar één die echt in die fabriek gemaakt is. Ja, dat snap ik, maar dat wordt een hele lastige... Ja, en ze zijn er wel. Ja. Ik heb ze ook op internet gezien, maar dan is bijvoorbeeld de hele binnenkant op de wijzerplaat, zeg maar, dat is helemaal losgelaten, is kapot. Dus die zijn er wel, maar het alert staat nog niet uit. Sterker nog, je hebt dus een verkoper op een Chinees verkoopplatform. Die heeft ze gebruikt. Hij verkoopt ze ook nieuw. Ik heb gekeken waar die shop zit. In de buurt van de grens met Noord-Korea. Ik heb hem meerdere berichten gestuurd. Van, joh, kun je me wat vertellen? Hij leest alles, maar hij reageert niet. Nee. Nou, misschien dat het toch te gevoelig ligt of zo. Oh shit. Ja. In datzelfde stadje wat je zei? In diezelfde provincie. Oh shit. Ja. Zou die dan denken van, hij stuurt hem maar... Ze lezen mee of zo? Ja, of gewoon denken van, ik heb geen zin, alles wat ik hierover vertel. Want hij verkoopt meerdere Noord-Koreaanse... Maar kun je niet gewoon op die site via
via die site gewoon eentje kopen? Of doet hij geen shipping naar buitenland? Ja, dat kan wel, maar wat ik zei, die had, die zijn vrij versleten. Dat is, zeg maar, dat zijn niet echt nette modelletjes. Nee, oké. Foto's zijn allemaal een beetje discutabel en zo. Oké. Maar nee, daarom zeg ik, van het einde is nog niet in zicht. Leuk, man. Ja. Moeten wij nog wat zeggen over de Watchbox die we nieuw hebben? Nou ja, als je er toch over begint, laat eens zien. Hij is nieuw, onze Watchbox. Nee, we hebben een nieuwe Watchbox. Zeer blij mee. Aan de voorkant, Watchmates logotje. Binnenkant, super fijn. Je kan je horloges hier opleggen. Mooi neerleggen. Ze zitten allemaal goed verpakt. Ja, met een slidersysteem. Eerlijk gezegd, mijn favoriet. Dus dat. Wil jij nog wat zeggen tegen ze? Ja, dat ze lekker die box moeten kopen. Ja, oké. En wat moeten ze nog meer doen? Jullie moeten 1, de box kopen. Daar gaan we mee beginnen. Dan de video liken, commenten, subscriben, volgen. En dan hebben we volgens mij 3 dat je wel gehad. Mis ik er nog één? Nee. Oké. Dat was hem. Bedankt voor het kijken. Dank jullie wel. Doei doei.